Hallo, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. We zijn hier met Marloes en Andries. En we gaan vandaag naar de Ravelijn. En dan gaan we lekker vloggen. Dus doei. Veel kijkplezier. Oké. Dit is Ravelijn. Hier was vroeger echt de opvang. Hier zit wel van alles in. Wie zijn jullie? Ik ben Marloes en ik ben een van de jongere coaches van Together. En wij helpen hier in Coevorden eigenlijk allemaal jongeren in de leeftijd van 12 tot en met 27 jaar. En jij? Ik ben Andries Dijkstra. Ik ben klantmanager bij de afdeling Actief voor Werk. Dat is een mooie naam voor wat de sociale dienst is. En de sociale dienst, dat zijn mensen die... Die mensen helpen om weer aan het werk te gaan als je een bijstandsuitkering hebt. En ook jongeren. En wat voor soort mensen komen eigenlijk, kinderen eigenlijk, komen bij Together? Ja, echt heel erg verschillend. Ik kan bijna niet, in type of zo onderbrengen eigenlijk. Het zijn echt jongeren met allerlei soorten vragen. Jongeren die wat moeite hebben op school, die een planning willen maken of die geen studiekeuze weten te maken. Maar ook jongeren die thuis veel problemen hebben, of jongeren die heel eenzaam zijn, die weinig vrienden hebben. Of jongeren die bijvoorbeeld willen sporten. En dan gaan we samen eigenlijk sporten en misschien proberen naar een sportclub te gaan of zo. Want jij bent ook vooral sportcoach, toch? Ja, klopt. Ja, ik heb zelf een sportachtergrond, dus ik ben zelf heel erg gericht op sport en gezondheid met jongeren. Ja, klopt. En is dat dan gratis of is dat, kost het zoveel? Nee, het is voor jongeren helemaal gratis. En helemaal ook vrijblijvend. Je mag ook je eigen coach bij ons kiezen. Dus dat vinden de meesten wel leuk, want dan heb je wel iemand met die echt klikken. Ja. Staat dus verder los van de gemeente. Je kunt je daar gewoon zelf aanmelden, je kunt jezelf melden op de site. Je kunt zelf zeggen van, hey, ik heb dit of dat, dat gaat niet via mij of via een van mijn collega's. Dat gaat gewoon rechtstreeks naar hun toe. En dan gaan zij in gesprek met jongeren om dan te kijken van, nou, wat is je probleem en hoe kunnen we daar wat aan doen? We doen eigenlijk alles één op één. Maar af en toe doen we wel activiteiten of organiseren we iets wat wel voor de hele groep kan zijn. En wat vinden jullie het leukste aan je werk? Nou, als je mensen weer een stapje vooruit kunt helpen. Ja, dat sluit me eigenlijk wel bij aan. Wij hebben hier dus een computerlokaal als gemeente. Als hier geven we trainingen voor... Nee, ik kan niet hacken. Jammer. Ik ben toch veel te oud. Ja, hebben jullie van die goede hackers? Dat doen jullie toch? Dat zijn toch altijd jongens en meisjes van 14, 15, 16 die dan thuis... op hun zolderkamer een beetje zitten hacken. Nou, ik niet. Mijn kamer is niet op zolder. Mijn wel. Op de Facebookpagina zag ik dat ik met eten zou te maken hebben. Ja, klopt. Dat is dus eigenlijk een van de activiteiten die we hebben gedaan. We hebben vorige week een kookworkshop gehouden voor jongeren. Mag ik toen even Ja, toen maar. Ik heb al, ik weet ook niet wat Fortnite is, maar ik weet wel dat er... Dat is ook een dansje. Die dansjes, ja. Toch? Hebben we die vlogmeisjes eronder? Jazeker! Ja, gaat deze week dit juist doen, omdat ik de vorige keer moest doen. Ja. Want die wou die niet. Tegen Marloes. Ze gaan dit doen. Ja. Ik vind dat tijd ook wel. 1. 2, 3, 4, 5, 6. Ben ik al klaar? Geconcentreerd. 17. Hey. Oké, bij deze. Nou, ik kan twee denken. Maar dit is tot en met hier komen. Of hier en 22. Ja, plus 1. 2. 3. 7. Duidelijk. Betekent dit dat ik heb gewonnen? Ja. Ja, en dan betekent Lin de verlies moet doen. Dus nu staat het 4-3 voor de gemeente mensen en 3 punten voor ons. Oké, wat? Dat theezakje in je mond doen, die daarin? Ja. Ja! Nee, dat is vies. Dat is gebruikt. Dat ga ik niet doen. Nee, niet gebruikt. Ja.
Kijk dan. Nou, dit zit hier allemaal. Oh ja, gaan we mooi voor staan. Ga ik er. Thumbnail. Niet aan profiel, hè, want dat is niet mijn goede kant. Dit was alweer het einde van de vlog. Leuk dat jullie hebben gekeken. Het was heel gezellig vandaag. En we krijgen geen boete. En ze krijgen geen boete, want er werd dus een boete uitgedeeld. Maar wij hadden op tijd de kaart voor gedaan. Dus leuk dat jullie kijken. Like en abonneer. En wij hebben weekend. Doei! Doei!